Dankjewel. Dit was Rolling Back van Young Gun Silver Fox. Het is een recente band die een 70s vibe heeft. Ze inspireren zich ook op de jaren 70. Er gaan nog zeker wat nummers van de jaren 70 volgen. Het volgende nummer dat we gaan spelen is net wat vroeger, van de jaren 60. Mercy, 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 een classic. Ja, met de vibe. En wat is dat? Ik heb een knopje uit. Ah, ja, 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 ja. Het is heel warm, man. Ja, echt heel. Ze babbelen. Ja, ja. Wat was ik aan het zeggen, hè? Ja, ik weet niet of het nog iets luider kan, maar het is echt wel heel leuk gedaan, ja. Ik kan maar nog iets luider. Het is heel leuk hier achter. Alleen gij? Sabotage. De gitaar, hè. Heel tof, hè? Heel goed. Ja. Ja. Goed, even met vertraging, de piano die doet daar.
How can I face life without you? What would I do if we were true? Don't you know how I wait for you every single night, hoping you'll return and I make things right. Yeah, you don't show and I'm sitting here all alone, all alone. To pray you gotta call me on the phone now, baby. Have some mercy, please. Don't make your mama beg out and please. Oh please, mercy, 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 please. Have mercy on me. Mercy, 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 please. You know I want you, and I'm begging for one more chance, once more. You know, life's got many twists, but loving you, darling, is the thing I cannot resist. The love and understanding you've been given. Without it, I just can't go on living now. Baby, have some mercy, please. Don't leave me beg out, please. Oh please, mercy, mercy, have mercy on me. Mercy, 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 please. You know I want you, and I'm begging for one more chance, once more. Dankjewel. Voor het volgende nummer hebben we onze band dit jaar een beetje uitgebreid en hebben we versterking gekregen van Amber. Amber is de zangeres van het bandje dat voor ons speelde en zij gaat samen met mij de laatste 2 nummers zingen. Het eerstvolgende nummer is King of the World van Steely Dan, opnieuw een nummer van de jaren 70, eerder in het rockgenre. Jullie nog geluk?